ben 11 jaar en ik kom uit Rotstahoulen. Ik zit op voetbal bij de P in het team MO13. Hey pa, dit is mijn grootste fan. Deze fiets doe ik in het buisje omdat ik vorig jaar kampioen ben geworden en deze fiets zit in mijn schoenen. En dit is mijn team! Hey! Nog één keer. Wat ik zo leuk vind om voetbal is dat het een teamsport is en ik het net alleen op doe. En dat het gewoon altijd leuk is om een bal te skoppen. En dit is mijn team! Hey! Het Nederlands dameselftal is kampioen geworden. Dat was natuurlijk heel erg leuk. Hier was van zo'n yes-momentje. En het was vooral leuk omdat net iedereen dan steeds weer naar die jongens zit. En dat de Famkes dan ik weer even in de spotlight stond bij voetbal. Er is wel een verschil tussen jongens en Famkes voetbal, omdat de jongens lezen altijd maar wat op de grond te screamen. En de Famkes staan gewoon op en die gaan terug. Ja, we zijn een volle hudder. Dit is mijn DNA. I'm in love with the shape of you.